This video is powered by Koistra Metal Detectors. Ik heb geen idee wat het is, maar er ligt een kistje. Nou, ik zeg net tegen mama, er ligt een hele grote steen. Nou, ik het een beetje vrijmaken zo. Nou, mam, het is geen steen. Hallo mensen, welkom bij deze gloednieuwe video. Mijn naam is Sven en in deze video gaan jullie echt super dikke vondsten zien. Maar dat gaan jullie allemaal zien, dus veel kijkplezier! Oké, ik heb hier mijn eerste vondst gedaan, dus ik ga hem jullie gelijk laten zien nu. Kijk dan hoe gaaf. Een hele mortierstaart met zelfs nog de rode verf erop. Dus dit was volgens mij explosive. Met rood was volgens mij explosive. Kijk, de dop staat er ook nog heel mooi op, met de stempeltjes. Super dik. Wauw, in zo'n conditie ook nog. Mam, wat heb je gevonden? Kijk, deze had mama net uit de grond. Ik kan hem wel heel zachtjes even vastpakken. Doe dit niet zelf na. Ik weet dat ik er voorzichtig mee moet doen. Dit is een 2 inch mortier. Alleen kijk, de bovenste dop is eraf. Hier wordt niemand heel blij van, hè? Als je deze tegenkomt, denk. Nou, ik trek dit net uit het gat. En kijk. Er ligt gewoon een hele munitiekist. Ja, die moet er natuurlijk wel uit. En volgens mij ligt hieronder ook nog één. Want daar voelde ik net ook allemaal ijzer. Maar dit is denk ik van een soort koker of zo. Of een dop van een koker. Geen idee. Maar daar ligt, ik denk, een 25 pond munitiekist. Ik weet het niet zeker. Dus ik ga hem er nu even uittrekken. Nou, mama is er ook bijgekomen. Nou, ik heb hem eruit. Het was echt een hele klus. Ik ben ook helemaal bezweet. Maar het is gelukt en het is heel gaaf. Nou kijk, het is een munitiekist met de handvaten er nog aan. En kijk, er zitten kogelgaten in. Kijk hoeveel. Want op deze plek hebben de Engelsen vroeger geoefend met schieten. En werden ze hier getraind. Dus dit soort dingen liggen er allemaal. Gewoon volledige munitiekisten met kogelgaten erin. Kijk, aan deze kant ook heel veel. Super gaaf. Kijk, deze trek ik net uit het gat hier. Kan ik weer heel voorzichtig vastpakken. Maar het is weer een 2 inch mortier, maar dan zonder staart. De staart is denk ik afgevallen. Misschien wel toen die vanuit de lucht zo naar beneden kwam. Misschien is toen de staart eraf gevallen. Een mooitje weer. Kijk, in dat gat daar lag deze kogelpunt. En net ook al die munitiekist met die kogelgaten erin. Hebben ze dan hier op misschien doelwit of zo geschoten. Super gaaf. Nou. Sven hebben we wel gevonden, die riep me. Die gaat lekker. Vind ik wel echt heel gaaf. Ik heb er nooit zo een gevonden. Echt nog nooit. Een goede trui ook aan. Nou, laat zien wat hij heeft gevonden. Ik heb een staart gevonden. Ja. Maar ik denk dat die van een bazooka is. Dat vroeger van die wapens in de oorlog. En had je zo'n groot kanon op je rug zo. Ja. En dat is een bazooka, dat heet zo. En daar kwamen zeg maar bommen uit. En ik denk dat dit de staart is van zo'n bom. En dat is wel gaaf, want zo'n heb ik er nog niet. Ik vind natuurlijk alleen maar dit soort staartjes. 2 inch mortierstaart. Ja, die heb ik ook, ja. Ja, maar deze heb ik nog nooit gevonden. Oh, cool. Dat is echt super gaaf, hè? Ja, zeker gaaf. Wow. Mooi helemaal. Ja. Nou, ik zeg net tegen mama, er ligt een hele grote steen. Nou, ik het een beetje vrijmaken zo. Nou, ik denk niet echt dat het een steen is, dus laten we hem even uithalen. Nou, mam, het is geen steen. Dit is een bommetje weer. Nou, we hebben vandaag meer bommen dan kogels gevonden. Maar dat is die dan. De eerste kogel. Nou, het is een patroon, want de hul zit er ook nog aan. Maar het is een Engelse 303, denk ik. Volgens mij is het een 303. Even kijken. Denk het wel. Maar ja. Nou kijk, ik heb hier een doosje. Geen idee wat voor doosje het is. Hij is leeg. Kijk, mam. Een doosje, ja. Nou, ik hoorde niks in, maar... Ja. Nee, ik hoorde niks in. Maar kijk, hier zijn die scharniertjes. Wat kan er nou wat, joh? Nou, misschien weet iemand wat het is. Misschien weet iemand wat het is. Nou, ik heb hier de dop van een MK1 handgranaat. Met de stempels er nog op. 43, dus 1943. Wat staat daar? De S van Sven. Nee, maar dit is die zat er zo onderop. Van een MK1 handgranaat. Super gaaf.
Hallo mensen, welkom. Wie is daar nou? Wie is dat? Hallo. Ja, Floris! Floris! Wie ben jij? Rapper Sjors. Nou, we zijn vandaag met Floris. En we zijn met mama. En we gaan vandaag zoeken. Waar gaan we zoeken, Floris? Wat is daar gebeurd op die plek daar? Er is... In het bos heeft ooit een huisje gestaan van het verzet. En die zou door de Duitsers zijn aangevallen. Dus wie weet vinden we daar vette dingen van. Dus veel plezier met kijken! Oh mijn god, mam, zie jij wat hier ligt? Ja. Ik heb geen idee wat het is, maar er ligt een kistje. Dat er misschien wel. Kijk dan, er ligt echt een kistje. Oh. Nou, we gaan hem openmaken. Oh, hij gaat open, maar. Hij gaat open. Zie je al wat? Maar... Ziek. Ja! Oh, het is een geld. Sleutel. Misschien zit er iets onder. Er zit allemaal sleutels oh, in. Oh, wat hek. Misschien vinden we nog een kluis waar de sleutel op past. Ja. Dit ziet er echt oud uit, hoor. Kijk. Wow! Kijk. Wow! Wat is dit? Ik weet niet, man. Dit is fucking vet. Lijkt is er wel... niet zo'n deurklopper? Ik heb geen idee. Het is helemaal versierd ook. Wow! Het lijkt echt op zo'n ding dat als je voor een deur staat... Vroeger hadden ze nog geen bel, toch? Ja. Dat je zo op die deur kon kloppen. Dat je kon kloppen, ja. Ja, het is wel een heel kleintje, maar het lijkt op een leeuw of zo. Het lijkt inderdaad een leeuw, ja. Wow! Maar dit bos is ook al heel oud, hè? 500 jaar. 500 jaar? Dit kan dat is echt heel oud. Het kan niet 500 jaar oud te zijn, maar het kan misschien wel 100 jaar oud zijn. Dat is ook al heel gaaf. Zo vet. Nou, zoals jullie zien zijn we nog steeds in het bos en er lopen heel veel mensen erachter, want daar is een pad. Maar ik denk dat sommige mensen die boswandeling iets te serieus hebben genomen. Floris, wat ben je aan het schoonmaken? Nou, we hebben dus een blik gevonden en hier hebben dus biscuits ingezeten. 5 rand... Kijk, wat staat er op? Rantsoenen. Rantsoenen. 2 pakjes. Twee pakjes. Beschuit. Biscuit. Denk je dat het uit de oorlog is? Lijkt wel echt legerachtig, hè? Ja, en misschien zien jullie hem daar al liggen. Floris. What the fuck? Wat dan? Zie hem liggen daar. Wat is dat? Wat denk je? Ik weet niet. Ik zie hem niet goed. Wat is het? Maat, what the heck, ouwe? Dat is een handgranaat. Holy shit. Wat? Hoe kan dat? Kijk hoe ondiep die ligt. Gewoon boven bij het pad. Hij ligt echt. Wat? Misschien, ja. Ik denk dat hij misschien 10 centimeter diep ligt. Dit is echt lijp. Dit is echt gek. Je hebt gewoon echt helemaal... Hij is echt super gaaf. Ik heb geen idee, maar hij is wel heel Laat mooi. Die tekst eens zien. Er staat hier ook wat op. Hier. Ja. Kijk, hier staat ook een tekst. Een heel gebouw of zo. Land. Hè? Land. Land. Wow. Maar dat andere voorwerpje wat je in je hand had, die kwam hier ook uit, hè? Ja. Dit lag in hetzelfde gat. Ik vind het, hier hou ik van, hè. Mam, kijk deze. Gewoon cola. Dit is wat er allemaal uit het gat is gekomen. Alleen maar cola flesjes. Ja, en heel. En allemaal heel. Heel gaaf. Echt super gaaf. Deze moet ik ook nog even uitzoeken, maar ik denk dat dit ook wel een chocomel. Ja. Wow. Dit heel oud is. Nou mensen, dat was de video weer. Vond je deze video nou leuk? Doe dan even een blauw duimpje omhoog. Abonneren, dat kan hier beneden. Dus dan zie ik jullie weer bij de volgende video. Doei! Oh.